Ja, zo klinkt het liedje van de popgroep Chips. Deze twee jongens en meiden waren vroeger superbekend. Maar dat is wel al 20 jaar geleden. Toen maakten ze de muziek en nu ineens is hun liedje weer helemaal populair. Dat komt doordat dit nummer van Chips viral gaat op TikTok. Mensen van over de hele wereld doen dit nieuwe dansje. De groep Chips treedt nog steeds op. Ze vinden het superleuk dat er weer naar hun oude muziek geluisterd wordt. En toen zagen we ineens dat onze filmpjes echt miljoenen keren werden bekeken. En toen dachten we, volgens mij vinden de mensen deze tijd het ook wel weer leuk. Ja, en dat is ook zo. De kinderen uit deze klas van de Maria School in Zomeren kennen de liedjes ook. Ik vind het wel gewoon leuke liedjes. Ook gewoon hoe ze zingen, mooie stemmen en zo. Ja, wel heel leuk dat het weer helemaal opnieuw een hit is. Want normaal worden er nieuwe liedjes gemaakt, dansjes erbij verzonnen. Maar nu is er een heel oud liedje helemaal teruggebracht. Ja, en dat liedje staat zelfs in veel landen zelfs hartstikke hoog in de hitlijsten. Ons nummer is nu gewoon ineens uit in landen waar wij dus vroeger, de eerste ronde Chips, ons muziek helemaal niet hebben uitgebracht. Dus, en de mensen die ons wel kennen van vroeger, die... Ja, die reageert nu met, yes, jullie zijn weer terug. Maar er is ook een hele grote groep mensen die ons helemaal niet kenden. Een nieuwe doelgroep eigenlijk. Ja! Toch herkenden sommige kinderen hier de muziek. Ik heb op de camping, hebben wij wel heel vaak de Cowboy hebben wij gedaan. Vroeger was het papa's lievelingsliedjes. Dus die luisterde heel vaak en zette die ook op. En ook meester Mike is fan van Chips. Ik zag ze voorbij komen en ik dacht van, oh ja. Die keken wij toen we 12 waren, dus je ziet, wij zijn ouder geworden, zij zijn een stuk ouder geworden. Dus het is dan toch wel grappig dat ze dan weer met dezelfde muziek komen. Ja, dezelfde muziek, maar wel een nieuw dansje dus. Iedereen hier kent hem. En het oude dansje, ja, ik moest eerst even oefenen. Maar het is gelukt hoor. En naar rechts, en naar links, en party.